natuurlijk ook nagedacht over haar uitvaart, haar begrafenis. En ze zei, nou, ik vind het eigenlijk niet erg als het een beetje chaotisch wordt. En toen hebben we erover doorgepraat. En toen zei ze, nou, eigenlijk moet het een beetje chaotisch worden, want ik was zelf ook chaotisch. Dus ik weet eigenlijk niet hoe dat moet. Maar misschien dat iedereen daar een beetje aan mee kan doen. En iemand die daar zeker aan mee kan doen is Maartje. Ja. Maartje, wil je nog wat zeggen? Fabiola, het gaat op het laatste moment, schatje. Op de kamer, alle dochters, alle zusters, alle verplegers. De verpleegster Francisco, die dag en nacht voor je klaarstond. Maar ze aan je voeten gekluisterd en Francisco aan je hoofd, aan je buik, aan je borsten, aan je rug. Dag en nacht, wat was dat te verplegen? Ik wil een hele groot applaus en een lang applaus voor Francisco. Die was dag en nacht in de hospice. Contactpersoon was eerst als voor Fabiola. En hij verpleegde zo goed. Fabiola was ook origineel van een beroep, een verpleger. Fabiola was een verpleger in het ziekenhuis, op zijn witte klompjes. Ja, ik ben al zo vaak gezegd door de afdeling arts, maar taartje. Ik kan wel een taartje geven, Fabiola. En als ze hier in hospice ligt, ik denk dat ik het ben. Fabiola moedigde me aan tot de laatste minuut. Lievelingsliedje van Bobby en Guy is Bonnie. Fabiola, lievelingsliedje van mij en Bobby. Me en Bobby en Guy, Fabiola en Maartje van Taartje. Ons lievelingsliedje, ons lievelingsliedje. En dan breekt er een feest los. Dan breekt er een feest los. Zonder vodka nou. Breek een feest los! Maatje, chaos. Nou, ik geloof dat helemaal niet. Ik ben zo opgevoed door Fabiola. Fabiola nam me mee naar Antwerpen. Fabiola neemt me naar mijn moeder. Naar mijn moeder neemt me mee. Maatje, ik neem me mee naar mijn moeder. Naar mijn moeder in Wielenbroek. En ze zijn daar helemaal samen de boel zelfs. Peter, geloof ik, hè? In Wielenbroek.